Dames en heren, goedemorgen. Het is zaterdagochtend, het is 5 uur. En als u nu naar televisie kijkt, dan bent u waarschijnlijk net zo gek zoals wij hier allemaal in Leeuwarden. En in ieder geval zo gek als de mannen die hier zichtbaar zijn in de kooi. Over het algemeen laat een mens zich niet kooien. Maar wat u hier ziet is waar. Hier staan de wedstrijdrijders klaar. En het is nog